Wouter Oldeheuvel miste door een knieblessure de belangrijkste voorbereidingen op dit schaatsseizoen. Nu, een dag voor de NK afstanden, lijkt hij er goed voor te staan. Na een goede trainingsweek in Erfurt. Ja, zelf niet gedacht dat ik zo ver was in ieder geval. Zeker vertrouwen dat je 3.46 rijdt. Ik heb 1 keer harder gereden in Tiel, 3.45. Dan weet je dat ik conditioneel gewoon goed voor staat. Ik heb nog een week, vanaf toen had ik nog een week tot NK, dus er kon nog veel gebeuren. Heb je nog pijn aan de knie? Ja, soms heb ik er nog wel pijn aan. En zoals gisteren heb ik dan ook een dag van het ijs afgegaan. Dan is vandaag echt stukken beter weer. De knieblessure van Wouter Oldeheuvel is ontstaan tijdens het trainingskamp in Denemarken. Toen er veel geskielerd is en aan krachttraining gedaan. Een van de dingen die we denken is dat zijn sturing van zijn knie daardoor wat gestoord geraakt is. En dat daardoor lokaal in de knie wat overbelasting plaatsgevonden heeft. En dat heeft hem toch wel behoorlijk patten gespeeld. Hoe gaat jouw seizoen er verder uitzien? Ga je aangepaste trainingen volgen? Hangt helemaal van dit weekend in ieder geval af. Ik ga er alles om doen om het te plaatsen voor de World Cups. Ja, en dan zit ik in dat circuit in ieder geval. En kan ik wedstrijden rijden op hoog niveau en op goed ijs. En ik kan gewoon door blijven trainen dan in ieder geval. Je hebt er vertrouwen in? Dat heb ik zeker. En of die hersteld is, dat kan Wouter Oldeheuvel morgen laten zien op de 5000 meter.